Bij de Historische Vereniging van Hardenberg bevindt zich een bijzondere kledingcollectie. Hier vind je geen chique japonnen en pakken, maar kledingstukken van de gewone man en vrouw. Kleren die zij aan het begin van de 20e eeuw droegen. Nou, kunnen we hem zo laten zakken. Toch vind ik dit ook fleurig, hè, met die stijl. Ja, dat is leuk hoor. Nou, dan gaan we nu naar beneden, naar het depot. En we hebben al wat klaarstaan in de fotografieruimte. Oké, ja. Kijk, dat is hier. Ja. Hier hebben we kleding staan die ze op het land droegen. Ja. Als ze aan het oogsten waren. Ja. Bijvoorbeeld de roggenoogst of de aardappeloogst of het hooien. Ja. Dan hadden ze deze kleding aan. Oké. Wij zouden zeggen dat kan wel weg, hè? Nou, voor Want, sommige dingen wel, inderdaad. Zo'n jakje. Zo'n jakje. En kijk eens even naar dit hemd. Ja. Daar is ja. ook een heel stuk ingezet. Ja. Ja. Je ziet het, de kleur is anders. Het is zelfs dubbel versteld. Ja. Er heeft al een ander stuk ingezeten en er is weer een nieuw stuk voorgezet. Oh ja. Ja. En ja, dat was ook nodig, want je had gewoon geen geld om nieuwe kleren te kopen. Ja. Het geld dat je verdiende, dat had je nodig voor eten en drinken. Ja. Ja. Dit is ook een hele zware stof. Dat is het zogenaamde Manchester. Ja. Dat werd gemaakt van oorsprong in Engeland. Ja. En later werd het hier in Nederland bij Schuttersveld gemaakt. Ja. En toen werd het op den duur een modestof. Ja. Dan kreeg je de corduroys en de tinneroys. En daar werd prachtige kleding van gemaakt. Ja. Maar dit voelt ook heel stijf aan eigenlijk. Heel stijf, ja. En zwaar. Ja. Ja. Maar goed, het moest ook tegen een stootje kunnen. Ja. Wij hadden nog niet de jeans. Nee. In Amerika is het richting jeans gegaan, Ja. richting spijkerbroek. Maar wij hebben de ontwikkeling gehad van Manchester. Ah. Dit hadden ze dus als werkkleding aan. Ja. En dan zo'n kielhemd. Dat, Ja, een kielhemd. Het is ook heel grappig, nou ik hem dus weer zie, is die net zo gemaakt als de hemden vroeger gemaakt werden. Ja. Alleen hier is dus een lange mouw ingezet. Er is hier een spietje, noemen ze dat, ingezet om lekker bewegingsvrijheid te krijgen. Want anders heb je dus maar zo'n stukje. Dan kan je je arm niet alle kanten opdoen. Ja. En verder is het heel eenvoudig, een split van voren. Maar hier bij de hals kun je ook zien, daar is ook weer een stukje ingezet. Om zoveel mogelijk bewegingsvrijheid te krijgen. Oké. Ja. Zie je dat? Dus ze zetten echt allemaal stukjes erbij in en op om maar zoveel mogelijk zo worden dat. Ja. Want je had ook geen elastiek in die tijd. Je had natuurlijk. niks, geen elastiek. Nee, de uitvinding van het elastiek, dat is een revolutie geweest. Ja. Maar deze is dus ook heel mooi versierd hier bovenop de mouw. Ja. Met een borduursel. Ja. Oh, dat is er echt opgeborduurd, Ja, hè? Dat is niet geplakt. Nee, het is echt met de hand gedaan allemaal. Ja. Ah, nou die vrouw moet van haar man gehouden hebben. Ja, dat denk ik ook. Dat is wel eentje die, nou ja, wat is nog origineel zou je bijna zeggen. Nou, dit is nog origineel. Ja, ja. Maar hier is ze dus heel creatief bezig geweest. Ja. Ze heeft hem helemaal versteld met, eigenlijk heel mooi, die stoffen, die zijn allemaal gelijk. Hier zit ook nog een stukje onder, want dat gaat bij de knoop natuurlijk stuk. Dat trekt. Maar dat heeft ze dus allemaal keurig erop gezet. Ja. En dat gebeurt natuurlijk vooral aan de randen in eerste instantie, omdat daar het meeste slijt. Hier slijt het, ja. Bij je armen en bij je hals en dergelijke. Ja. En dan zetten ze dat eigenlijk gewoon met biesjes, lijkt het een soort van af. En dan doe je er een biesje omheen en dan is het weer helemaal keurig. Ja. Maar je ziet ook deze knoopsgaten, die zijn helemaal met de hand gemaakt. Oh. Ja. Dat deden ze echt met de hand? Dat deden ze echt met de hand. Nou, dat noem ik fijne motoriek. Ja, dat was ook fijne motoriek. En dan zie je hier nog een versteviging zitten. Ja. Daar komt het stukje van de knoop tegenaan. Daar trekt het. Dus daar moest het extra stevig zijn. Ja. En een rok? En een rok, een stevige rok. De vrouwen hadden 4 rokken aan.
Echt 4? Echt 4. Ook in de zomer? Ook in de zomer, van wollen stof. Ja. Ze zeiden, wat goed is voor de kou, is ook goed tegen de warmte. Oké. Dus Ja. ze had het kennelijk niet warm. Alleen aan de bovenkant zie je wel dat er kleding uitgaat. Maar aan de onderkant niet. Nee. En dan hadden ze allereerst, die hebben we nou even niet aangedaan, een Ja. lekkere zachte rok. Ja. En dan kwam de zogenaamde streeprok. Ja. En daar is nog wel grappig van te vertellen, dat ze in Hardenberg allemaal zwart-witte strepen hadden. Oké. Het is net een soort streepjescode. Ja. Maar elke familie had dus zijn eigen rokstreep. Oké. Ja. En ik vul dan zelf een beetje in van, nou ja, als dat op de gezamenlijke bleek lag te drogen, ja, dan kon je het makkelijk herkennen. Ja. Dus je hoefde geen ruzie te maken van wie de rok was. Nee. En ik zie hier een naad of zo? Of? Ja, daar zit een naad in. Ja. Nou ja, kennelijk was deze mevrouw een beetje kleiner dan haar voorgangster. Ja. Ja. Dus ze hebben een een zogenaamde oprijcht erin gemaakt. Ja. Zodat hij dan ingekort wordt? Dan wordt hij ingekort. Dan heb je minder lengte. Maar behoud je wel de stof? Want ja. normaal gesproken zou ik zeggen, nou je knipt dan toch een stuk van de onderkant af en je bent klaar. Ja, dat zouden wij zeggen. Maar dat is dus niet zo. Want kijk, deze is dus ook helemaal afgezet met een band. Ja. Een soort stootband heet dat eigenlijk. Ja. Voor bescherming van de stof. Oké. Ja. En als je die dus op beide kanten eraan moet maken. Ja. Ja. Ik weet niet wanneer je vlugger klaar bent. Maar zo kon hij ook meegroeien met meisjes natuurlijk. Ja. Hè? Dan konden ze het met 12 jaar aan. Maar ze konden het ook nog aan als ze 20 waren. En uitgegroeid, dan groeide die mee. Oh, dan gaf je het eigenlijk al aan, ook soms aan kinderen. Ja, en dan een volwassen rok. Ja. Ja, en dan op die manier ingekort, zodat hij kon meegroeien met de lengte. En waar is dit van gemaakt? Dit is gemaakt van wol en linnen. Oké, een mix. Een mixstof, ja. En deze rok die er overheen gaat, want dit lijkt me al heel stevig. Ja, maar dit is ook dus een hele stevige stof. Ja. Dit is een wollen rok. Oké, gewoon wol. Wol, ja. En dan eigenlijk, als je ziet het aan de achterkant wel, dat het niet fijn geweven is. Ja, oké. Dat het vrij grof geweven is. Ja, en daarmee zie je dan ook aan of iemand, laten we zeggen, rijker of armer is. Maar het mooiste was dus rok die er dus overheen kwam. Die deed je aan als je naar het land ging. Ja. Maar er hoort dus nog een rok overheen en dat was je mooie rok. En dan kleedde je helemaal En dan deed je een mooi jakje aan. Ja. En soms als je het kon betalen, had je een jakje en een rok van dezelfde stof. Ja, ja. En dat was voor de zondag dat of was voor de feesten. zondag. Of als je naar de markt ging, dan moest je ook goed voor de dag komen natuurlijk. Ja. Maar dan kleedde je je op je mooist. Ja, maar dit is de werkkleding. Dit is echte werkkleding. Ja, en allemaal uit de tijd van ongeveer de jaren 30. Ja, het eerste, zeg maar ruim de eerste helft van de 20e eeuw. Ja, mooi. Ja, ik denk niet dat het na de Tweede Wereldoorlog nog zo gedragen is. Dat denk ik niet. Nee. Nou zie ik in één keer daar zo'n biesrandje onderaan met een touwtje. Ja. Dat vind ik toch wel een beetje raar. Ja, maar er was geen elastiek nog. Dat is een vinding van de 30er jaren ongeveer. Ja. Nou, je moest het wel vast hebben. Ja. Dus een knoop is ook niet zo handig, want een knoop kan eraf springen. Ja. Hè, als je het hier zo ziet, dan zie je het ook al extra verstevigd. Maar knopen kunnen ook losgaan. Ja. En dat is wel lastig als je dan op het land bent en je zit elke keer met je been. Ja. En dat zit niet mooi, niet lekker. Dus dat ging dicht met een bandje, een strikje. Ja. Oh, en dan boven hebben ze dat ook bij de broekenrand? Ja. We zullen eventjes zijn hemd optillen. Het is wel een lange hemd, hè? Ja, het is een heel lang hemd. Ik denk dat het een lange man geweest is. Maar kijk, deze heeft het dus heel keurig gedaan. Ik denk dat dit ook al een keer versteld is geweest. Dat het oorspronkelijk van deze stof geweest is. Ja. Maar hier heeft ze dus hetzelfde ook aan de onderkant gezet. Is toch mooi gemaakt? Ja, het is heel keurig gedaan. Ja. Maar waar zit hier dan ook nog een touwtje? Deze zit ook met een band vast. Ik zal hem even losmaken. Kijk. Oké. Oh.
Kijk, dan kan je hem zo... Dat is echt een flap aan de voorkant Een eigenlijk. flap aan de voorkant. Je kan hem dus hier zo op de zij dichtknopen. Maar Ja. ik heb hem nou even midden achter dichtgeknoopt. Ja. Oh, noemen ze dat niet een klepbroek? Dit heeft heel veel van een klepbroek. Ja. Dat is die broek die daaronder zit, Ja. die Manchester, Ja. dat is ook een klepbroek. Ja. Ja, want ik zit nu te denken van hoe ga je naar de wc? Ja, je moet even tijd ervoor nemen. De bandjes moeten wel op. Ja. Nee, hier kan je het zien. En dan had je dus heel wat knoopjes los te maken. Oh. Eerst aan de zijkant. Even zien. Dat gaat nog niet zo heel makkelijk. Kijk. Oh. En- dan heb je ja, een band hier. Ja, En dan dat kan je bleef op... zitten. Ja. En dit ging zo naar beneden. Beneden. Ja. Nou, en dan En als je meer wilde, ja, dan moet je hem moest helemaal meer uitdoen. tijd nemen. Ja, maar dat is... dat is weer heel wat anders dan de ritsluiting. Ja, de ritsluiting is de volgende revolutie Ja. geweest. En Dat de ritsen kwamen. ja, dat was nog na de tricot of voor de tricot? Nee, ver na de tricot. Oh. Ik denk dat dat vlak voor de Tweede Wereldoorlog geweest is. Want we ja. hebben in het museum een Engelse piloten overal hangen. Ja. En daar zitten lange ritsen in. Ja. Dus daaraan weet ik dat Toen er wel. toen al ritsen waren. Ja, ja, Maar dat is dus net zo voor de Tweede Wereldoorlog. ja, misschien Is- gekomen. Ja, Maar voor hier was nog heel lang gewoon een klepbroek. een klepbroek. Ja, Ja. makkelijk. Ja. Ja, zo. Hier hebben we de zondag. Ja, of de dag dat je naar de markt gaat. Dat Ja. kan natuurlijk ook, hè. Ja, Of op visite. ja. Waar zullen we beginnen? Met wie? Ja, ik denk dat dit de oudste is. Oké. Ja, en waarom denk je dat die de oudste is? Nou, dat kun je zien aan de lengte van de schoot. Ja. Dit heet de schoot. Dat is eigenlijk een soort overlapping van het jakje. Ja. En hoe langer dat is, hoe ouder Ah. de jurk. Ja. En hoe korter, nou ja, hoe meer je tegen 1940, 1945 aan zit. Ja. Dat wordt ze dus steeds korter. Ja. Wie zou dit gedragen hebben? Nou, dit is waarschijnlijk dus door een meer bemiddeld persoon Oké. gedragen. Ja. En waaruit leid je dat af? Dat kan je zien aan de stof die gebruikt is. Ja. Dit is een stof met een heel mooi groot ingeweven patroon. Ja. En dat kost veel meer tijd en geld om Ja. zo'n patroon in te weven. Ja. Dus het is gewoon een duurdere stof. Ja. Je ziet het ook aan het gebruik van kant. Ja. Hier voorlangs. Ja. En op de mouw is ook Oh ja. kant gebruikt. Ja. Het is nog heel eenvoudig hoor. Het is niet heel rijk versierd. Nee. Maar het is wel, er is toch wel meer aandacht aan gegeven. En zo maakte men hun kleren eigenlijk ook mooier. Ja. Ja. En daar zijn ze ontzettend creatief in geweest. Ja. Want we hebben hier in depot heel veel jakjes. Ja. Maar ze zijn allemaal anders. Ja. Allemaal, nou ja, net met een klein stukje zijde wat je over hebt. Een paar kleine stukjes band. Want kijk, dit is een klein stukje. Ja. Andere mouw. Maar hier is alweer de andere kant Ja. gebruikt. Ja. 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 En net even een paar knoopjes erop. Dat Ja. maakt het net even iets, ja, Mooier. mooier, Chiquer. chiquer. Ja. En die plooitjes, dat kost alleen tijd. Er zijn Ja. gewoon hier plooitjes ingestikt. Ja. En daar heb je al een... Oh ja. En dat deed men ook zelf dan? Ja, het is allemaal... Oh. En denk niet dat dat zo'n mooie naaimachine is als wij hebben. Nee. Nee. Maar dat is of zo'n handnaaimachientje geweest, Ja. of een trapnaaimachine. Ja. Ja. Allemaal handwerken. Het is allemaal handwerk. Jeetje. Ja. Ja, dat mooi, waren hoor. echt kunstenaressen hoor, die dat Ja. konden, die naaisters. Ik vind die ook wel heel erg mooi. Die is ook mooi, die is ook oud. Ja. Kijk, die is ook met een lange schoot. Ja. Maar je ziet ook dat deze ook hier Ja. verstijld is. Ja.
dus ook iets aan toegevoegd? Of, Ja, dat is niet origineel. Kijk, ja. aan de achterkant, Ja, daar kan je het ook zien. Daar is gewoon een stukje ingezet. ja, Hier ook. Dat is versleten geweest. ja, En kleding was kostbaar, dus dat werd gebruikt en hergebruikt. ja. Maar hij is prachtig versierd. Er is alle aandacht aan gegeven. Ja. Kijk, er zitten nog fijnere plooitjes in gestikt. Ja. En hier is een stukje met waarschijnlijk zijde ingezet. Oh, wauw. En even doorgestikt. Ja, Dat geeft een heel apart effect. ja, En dan is er kant gebruikt om het af te zetten. ja, En hier op de mouw is zelfs Wauw. een heel mooi stuk opgezet. ja, Met een bloem. ja, En het kant. ja. En hiernaast deze... Deze is eenvoudiger. Oké. Hè, je kan ook zien, de mouw is gewoon omgeslagen. Daar Ja. is verder niks bijzonders aan. Ja. Hij is uit veel latere tijd, want er zit geen... Kijk, dit is aangeknipt. Ja. Hier, er zit geen naad meer. Oh ja. Maar deze heeft het dus, ondanks dat ze geen geld had voor kant en band en weet ik wat allemaal, heeft ze het versierd met hele fijne ingestikte plooitjes. Ja. Dat kost werktijd, maar ja, Het maakt het wel chiquer. het maakt het veel chiquer. Ja. En dan zet je er nog even een effen stukje op en je doet er wat mooie knoopjes op. Ja. Op Ja. een leuke manier. Ja. Hè? Niet helemaal over deze hele lengte, maar geclusterd met Ja. 6. En dan heb je toch een heel mooi effect. Ja. Maar hoe krijgt ze dit nou aan? Want waar zitten de knoopjes en zo? Nou, dat zit kunstig verborgen. Kijk, dat ging niet met ritsluitingen zoals wij hadden. Dat ging met haken en ogen. En dan moet je zien hoe dat... Kijk, hier zit denk ik een drukknoopje. Kijk, Ja. een drukknoopje. Ja. En dan zit er een heel binnenjakje in. Ah. Kijk, maar dat gaat ook met haken en ogen. Dus dat moet je allemaal losmaken. Jeetje. Of vastmaken. En als je het- vastmaken als je het aandoet, inderdaad. Oh, en de binnenkant is ook weer gevoerd. Dat is gevoerd met een katoenen stof. Ja. En dan, kijk, er zit ook nog handwerk aan, zie je wel? Ja. Dit is met de hand tegengezoomd. Ja. En dit is weer op de machine gedaan. Ja. Maar je ziet ook dus heel vaak, dit slijt het hardst. Ja. Dat deze binnenjakjes heel vaak verstijld zijn. Ja, dat daar de stofjes in zitten. En Ja. daarmee bescherm je eigenlijk ook de buitenkant natuurlijk. Ja, daardoor kon het ook zo lang meegaan. Ja. Ja. En als je niet een schrijfbeweging hoeft te maken, dan slijten de mouwen ook Ja. niet. Nee. En de mannen. Ja, dan de mannen. Ja, dit ziet Die er wel moesten er mooi soms uit. ook aangeloven. Ja. En meestal kreeg je zo'n zwarte jas als je trouwde. Ja. Dat hoorde bij je trouwpak. En Ja. dat ging een leven lang mee. Ik herinner me nu dat je dat zegt, dat mijn opa, maar ook mijn vader nog heel lang hun trouwpak hielden. Ja, En dat ze dat alleen voor weer bruiloften of bijzondere precies. gelegenheden Ja. tevoorschijn Ja. haalden. Ja. en deze die is dus ook afgezet met band. Ja. Hij heeft zelfs een hele mooie kraag van fluweel. Ja. Dat geeft ook een zekere welstand aan. Ja. Maar de knopen van dit pak zijn ook heel mooi Oh ja. versierd. Wauw. Ja. Dat is machinaal, denk ik, gedaan, toch? Nou, dat weet ik niet. Nee? Dat weet ik niet. Oh, wauw. Het kan zijn, maar Ja. ze werden ook met de hand gemaakt. Wauw. Handgemaakte knopen. Ja. Ja. En hier zie je dus ook weer die stijve Knoopsgaten. knoopsgaten Ja. met de versteviging. Wat voor stof is dit? Nou, ik denk dat dit een soort laken is. Oké. Hele stevige wollen stof. Ja, maar dan zie je eigenlijk dat het een vrij simpel model of een jas Ja, is, maar ja. dat men het echt probeert chic en mooi te maken met met knopen, knoop. biesjes. Met even Stof. een stukje fluweel. Ja, voor de man een stukje fluweel. En kijk eens even hier, Oeh. even de achterkant nog. Kijk, wauw. Daar zitten ook Ja. weer diezelfde knopen. Ja, Een split dat Ja. het even wat makkelijker maakt om te je bewegen. te bewegen. Ja, Nou, je kan ook Zak. nog wat meenemen. Er zit nog een zak in. ja. Geweldig. Praktisch, maar wel Ja. mooi. Maar je ziet dit dus eigenlijk dezelfde baan is als van een jacket. Ja, Het zijn allemaal Oké. dezelfde basispatronen. Niks, Ja. geen poespas of wat dan ook. nee.
Ja, zo maakte de kleermaker dat. Ja. Maar die mannen hadden blijkbaar ook toch wel een mooi hemd aan dan. Nou, ze deden het vooral met hun gewone onderhemd. Ja. Hè, wat ze op het lijf droegen. Ja. En ja, die hadden ook niet zo heel veel zin om zich vaak te verkleden. Ja. Dus als ze gauw netjes wilden zijn, dan hadden ze daar een oplossing voor. Oké. Als ze netjes moesten zijn, hadden ze een wit katoenen hemd of satijn of Ja. de voorloper van ons overhemd. Ja. Maar ze hadden niet de stropdas zoals wij die kennen. Weet je hoe ze dat deden? Nee. Ik zal eens eventjes open doen, schrik niet. Dan hadden ze heel eenvoudig Echt niet. een befje dat prachtig versierd was. Ja. Het strik, je hoefde geen stropdas te strikken. Nee. Het strikje zat al kant en klaar erop. Ja. En als je hem dicht doet, dan lijkt dat heel netjes Ja. natuurlijk. Hè? Of je Ja. een heel mooi hemd aan had. Oh, geweldig. Leuk hè? Ja. Ja, dat was een openbaring voor mij toen ik dat de eerste keer zag. Ja. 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 Oh. En dan gaan oude foto's ook weer heel anders voor je leven, hè? Ja. En dan ga je erop letten en dan Ja. zie je het heel vaak. Ja. Dat je denkt, poeh, die hebben een mooi overhemd aan. Ja. Maar met de jas dicht. Met de jas dicht. En dan, ja. Nou heb ik nog een verrassing voor je, Ja. wat iets totaal anders is. Oké. Ja. Nou ja, dat zul je zien. Oké, ik ben benieuwd. Ja. Ja. Zullen we dit er even uithalen? Nou, daar komen we met onze verrassing. Oké, dit is interessant. Ja, dat is heel iets anders. Ja, ondergoed. Ondergoed. Ja. En dan Van die vroeger andere en twee. minder vroeger. Ja. Ja. Heel belangrijk natuurlijk. Hè? Ja. En volgens mij gelijk een verschil tussen iemand met veel geld en En een, met een boerenarbeider, zou ik bijna zeggen. gewoon een boerin. Ja. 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 En deze boerin die heeft al heel wat ontwikkeling doorgemaakt. Ja. Maar je ziet, zij werkt op het land Ja. en ze heeft ruimte nodig. Ja. Want met een heel nauw gevalletje aan kan jij niet uit de voeten. Nee. En dat gaat denk ik ook binnen no time kapot als je... Als jij op het land wil werken en je hebt dit aan, Ja. ja, dat wordt het hem ook niet. Nee. Nee. Dit is trouwens van een stof gemaakt die al iets rekbaar is. Ja. Hè, dus dat zou kunnen, maar nog niet echt zoals wij tegenwoordig dat Nee. hebben. Ja. Je ziet het ook dat het prachtig versierd is. Ja. Dus ja, als jij ruw werk moet doen, dat wordt hem niet. Maar ik vind het nog steeds best wel groot eigenlijk. Het is groot, maar kijk, deze is ook nog niet volledig rekbaar. Zie Nee. je dat? Oké. Ja. Dus hoe rekbaarder de stof is waarvan iets gemaakt is, Ja. hoe kleiner het kan. Ah, ja. Ja, je ziet het ook hier in het kruis, hoe ruim Ja. dat gemaakt is. Ja. Daar is gewoon aan beide kanten een heel stuk tussen gezet. Ja. Zowel voor als achter. Ja. Ja. En net als bij die mannenkleding, die gestreepte mannenkleding, je ziet dat het ook weer met banden vastgemaakt wordt. Ja. Prachtig. Geen elastiek. Nee. En dat heeft dit broekje wel. Ja. Die is dus ook veel moderner. Die denk is ook ik. moderner, ja. Ja. Ik denk dat ze nog wel samen in de tijd staan. Ja. Maar deze is dus beduidend lager en Ja. later. Ja. Ja, want er zit ook al elastiek in. Ja. En Dus. dat dan? Want dat is lijkt me een gebreide broek gewoon. Ja, dat Een is, legging. dat is de moderne versie. Maar ja, dit werd gewoon gebreid. Ja. En niet op de breimachine. Nee. Maar ik denk dat ze dat toch wel met de hand gebreid hebben. Als ik Oké. dat zo... Ja. Maar aan hier de zit binnen- ook al een klein beetje elastiek in. Ja, maar dat is sowieso, als jij breidt met de hand, Ja. is het elastisch. Oh, echt waar? En als je breidt op de breimachine, die beweging of dat weefsel is overgenomen Ja. op de breimachines. Ah. Ja.
En als je dan ook nog rond kan breien, ja, dan heb je goud in handen. Want dan kun je dus heel snel. Ja. Oh, dus dit kan ook nog met de hand zijn gedaan? En dit kan nog met de hand zijn gedaan. Oké. En waarvoor gebruikte men dit? Ook... Nou, dat was je thermo-ondergoed vroeger. Ja. Oké. En ook zo lang mogelijk, het hoefde niet tot de knie, maar liefst tot je klompen. Ja. Dat je gewoon lekker goed warm was. Ja. Want ze waren ook zo bang voor om reumatiek te krijgen. Ah, ja. En deze is ook allemaal weer versteld en aangevuld deze en is genaaid. En, versteld, gestopt. Ja. En de achterkant, Ja. kijk eens. Oh ja. Die is Precies ook op je gestopt. achterwerk. Precies op je achterwerk. Ja. En er zitten nog weer slijtplekken. Ja. En kijk, je ziet dat de naad bijgewerkt is. Ja. Ja. En je ziet dat dit waarschijnlijk door een langer persoon als vervolg gedragen is. Want er is nog een hele heupband bovenop gezet. Ja. Ja. Ook weer keurig netjes gedaan met de knoopsgaten en allemaal heel goed verzorgd eigenlijk. Ja. En dit is een... Dit is een basishemd, een wit linnen hemd. Ja. Zulke witte linnen hemden moest je als vrouw dus voor je uitzet maken. Oké. En dat werd heel mooi geborduurd met je initialen. Oh, ja. Voor jou en voor je toekomstige man. Ja. En ook weer, dan weet iedereen van wie het is. Ja. Net als we het straks over hadden, is er ook weer zo'n spie ingezet voor de ruimte. Het is gewoon een heel normaal basishemd. Ja. Maar deze heeft wel heel wat meegemaakt volgens Deze mij. heeft heel wat meegemaakt. Dit is denk ik een van de hemden waar het meest over te vertellen valt. Ja. Want als je zo kijkt, dan is hier aan de voorkant een heel stuk ingezet. Ja. Wat waarschijnlijk versleten is. En je ziet dat het doorgaat. Ja. Want daar is het ook versleten. Ja. En hier bij de mouw heeft deze persoon dus waarschijnlijk iets gehad. Ja. Waar een bezem of een zeis of noem maar op. Oh, ja. Iets wat daar tegenaan kwam. Ja. Wat zorgde dat het extra sleet. Ja, want daar is echt meerdere lagen bovenop Daar zijn elkaar. meerdere lagen bovenop elkaar gemaakt. Ja. Wat deed men lang dan met die kleren? Heel lang. En hoe sterk is die stof? Ja. Dit is dus zuiver linnen wat ze hier ook in Overijssel verbouwden. Ja. En het hele proces doorgingen van de vlasstengel tot het linnen weefsel. Ja. En kijk, hier is ook nog weer een hele baan ingezet. Ja, werd die dikker? Ja. Of degene die het droeg werd dikker? Ja. Ook versleten, doodgewoon versleten. Ja. Maar dit is een van de stukken, normaal zou je zeggen, dit gooi ik weg. Ja. Maar kijk eens, op het zitvlak, Ja. hoe dat allemaal moest kijken. Ja. Ja. En mijn eerste reactie was, versleten weg. Ja. En toen ging ik denken van, maar waarom is het zo versleten? Waarom is dat niet eerder weggegooid? Ja. Ja. Mensen hebben dit eigenlijk nog altijd gedragen. Dit is gewoon doorgedragen. Ja. En dan ga je de combinatie maken met het veen en de armoede. De armoede, zo voelden ze het misschien niet. Want ze hadden toch wel hun eten en drinken. Maar je moest, je kon het gewoon niet allemaal vervangen. Nee. En zodoende is die dus bewaard gebleven. Ja, en is het eigenlijk een heel belangrijk stukje geschiedenis? Ik vind dit een heel belangrijk stuk geschiedenis van het museum ook. Ja.